Tijdens de Internationale Dag van de Rechten van het Kind werden 2 jeugdlintjes uitgereikt. Jules Kempen en Isanne Kale kregen donderdag uit handen van de burgemeester deze onderscheiding. Nou Jules, hartelijk gefeliciteerd hè. Nou, applaus voor jou. Ik heb het gekregen voor Ostroms Pakket en dat heb ik opgericht. En daar deed ik allemaal kerstpakketten maken en die ging ik dan rondbrengen voor mensen die het wat moeilijk hadden of die iemand waren verloren of ziek waren. En je hebt ook fly geregeld voor de schoffelaars. Ja, dat heb ik ook gedaan. Omdat ik gewoon de mensen wil bedanken voor wat ze doen en gewoon een steuntje in de rug wil geven. Ik ben eigenlijk met jongeren aan de slag gegaan voor gastlessen, jongeren individueel begeleiden. De Limburg Openhartig in Beeld, dus me ingezet eigenlijk voor de jongeren door mijn eigen verhaal te delen. En ja, de medejongeren op de hoogte brengen van de nieuwste ontwikkelingen binnen de mentale gezondheid. En wat drijft jou om dat te doen? Eigenlijk mijn eigen mentale gezondheid heeft daar toe geleid. Ik ben zelf altijd heel erg open geweest en dat wil ik ook voor mijn omgeving creëren. En ja, dat doe ik gewoon heel graag. Ik deel er graag over om anderen te ondersteunen en de reacties te krijgen van goh, dat had ik echt even nodig om ook te horen dat er iemand was. Want toen ik zelf niet lekker in mijn vel zat, had ik dat niet. Dus dat is voor mij heel belangrijk dat een ander dat wel heeft. Waarom is het jeugdlintje in het leven geroepen? De gemeenteraad die zegt dat jongeren iets bijzonders doen, maar nog niet in aanmerking kunnen komen voor een gewoon lintje. Nou, dan moeten we toch eens bij stilstaan. En je ziet dat toch best wat jongeren in Venray al hele bijzondere dingen hebben gedaan. En zeker als je de leeftijd in acht neemt. En hoe is dat initiatief ontstaan? De gemeenteraad heeft gezegd, beste burgemeester, ga er eens mee aan de slag. Dat heeft de gemeenteraad nu 3 jaar geleden besloten. En vorig jaar hebben we daarom voor de eerste keer kunnen organiseren. En hoe vind je het dat je daar waardering voor krijgt door middel van een lintje? Ik vind dat wel cool, want ik had het niet verwacht. Ja, mooi, leuk. Ik had het niet verwacht. En ja, met of zonder lintje, ik doe het toch wel. Want ik doe het met heel veel plezier.